Naamloos graf gevonden met watersnoodslachtoffer. Het is woensdag 5 februari. Dit is Zeeland Nu. Politie spreekt van spectaculaire vondst. Oproep: bouw nu woningen voor ouderen. En waarom Zeeland zo'n mooi filmdecor is. Dag dames en heren. Ergens op Schouwen-Duiveland is een graf gevonden van een slachtoffer van de watersnoodramp. Een tot nu toe onbekend graf van een onbekend persoon. Een spectaculaire vondst noemt de politie het. En we gaan naar verslaggever Mark Rijk. Ja, Mark, jij staat bij het Watersnoodmuseum, maar dat is eigenlijk bij gebrek aan beter, want de locatie van het graf wordt geheim gehouden, hè? Ja, dat klopt inderdaad, Mirjam. Dat wordt pas aanstaande zaterdag bekendgemaakt tijdens de open dag van het Watersnoodmuseum. Want daar wordt een lezing gehouden door de heer Geldof. En hij is forensisch inspecteur van de politie Zeeland-West-Brabant. Dan weten we pas echt de exacte locatie. Maar in ieder geval, het enige wat duidelijk is, het is hier ergens op Schouwen-Duiveland. Ja, en hoe is dat graf nou gevonden? Want hoe kan het dat het niet eerder gevonden is? Nou, een tipgever is gekomen naar Jaap Schoof. Hij is de oud-directeur van het Watersnoodmuseum. En die tipgever die kon precies de exacte locatie aangeven, maar wist ook dat daar dus een slachtoffer lag begraven van de watersnoodramp. Nou, toen zijn ze verder gaan zoeken en het verhaal werd uiteindelijk bevestigd door oude kranten van toen. Daarin stond het verhaal van die tipgever, dat klopte met elkaar. Dus zodoende zijn ze er uiteindelijk achter gekomen. Ja, en weten ze dan zeker dat dat lichaam een slachtoffer van de watersnoodramp is? Nee, dat weten ze zeker niet. Want dat graf stond nooit geregistreerd bij de gemeente Schouwen-Duiveland. Dus vandaar ook dat ze het niet weten. Maar ja, die tipgever natuurlijk en ook de bevestiging van die krantenbank. Ja, ze weten het nog niet zeker. 100% is het niet, maar het lijkt er wel op. Ja, en wat gebeurt er nou verder mee? Nou, ze gaan in ieder geval zaterdag wordt dan die exacte locatie bekendgemaakt. En dan zullen we waarschijnlijk ook horen wat er verder wordt gedaan. Er zal in ieder geval gegraven moeten gaan worden natuurlijk op die locatie. En vinden ze dan een slachtoffer, dan wordt er verder onderzoek gedaan naar bijvoorbeeld DNA. Want dat DNA is natuurlijk heel belangrijk om uiteindelijk de identiteit van dat slachtoffer te bevestigen. Dankjewel, Mark. Zeeland moet nu gaan bouwen voor ouderen. Die oproep doet ouderenorganisatie AMBO aan de Zeeuwse gemeente. Om de grote golf aan ouderen de komende decennia goede huisvesting te bieden, moet er niet meer gewacht worden. En behalve dat het snel moet er veel gebouwd worden of verbouwd. Het is een klus die de gemeente vele miljoenen gaat kosten. Goedemiddag, mevrouw Mom. Hallo, goedemiddag. Hoe gaat het? Mevrouw Mom heeft haar plek gevonden. Sinds kort huurt ze een appartement in zorginstelling De Wieken in Zierikzee. Ze krijgt af en toe hulp. Het werd me te zwaar op die bovenwoning. Dat naar beneden kon met de lift, maar het was toch een karwei. Die rollator naar buiten zetten en dat werd me te veel. Zal ik eens een lekker bakje thee zetten voor u? Ja? En je praat met mensen, je hebt contact met mensen uit de huisjes die ook hier eens koffie komen drinken of naar een recreatiemiddag gaan komen. Of... Ja, dat is voor mij heel belangrijk. Net zoals mevrouw Mom zouden alle ouderen prettig moeten wonen, vindt ouderenorganisatie AMBO. Die heeft er onderzoek naar gedaan en het wordt nog een immense klus, want er komt een enorme grijze golf aan. Voor een gemeente als Terneuzen hier bijvoorbeeld heb je het over 28 miljoen euro om alleen al bestaande woningen geschikt te maken. En dan is er nog eens 19 miljoen euro om nieuwe woningen te bouwen. In het totaal 47 miljoen euro. En voor de 4 grote Zeeuwse gemeentes gaat het om vele miljoenen. Dan kom je boven de 160 miljoen euro uit. Dus gemeenten moeten echt gaan nadenken. Hoe gaan we dat doen? Zijn er geschikte woningen? Kunnen we kantoorpanden ombouwen? Kunnen we particuliere initiatieven omarmen? Wat kunnen we doen? Maar het is wel belangrijk om erover na te gaan denken. En er ook haast mee te maken.
Want zo'n nieuwe woonvorm heb je niet direct. Als je nu begint met bouwen, dan staat zo'n complex of zo'n halfjeswoning of een hele rij met woningen er natuurlijk pas over een aantal jaren. Dus het is nu eigenlijk al redelijk laat als we nu met z'n allen nog moeten gaan beginnen. Beginnen met bouwen dus. En dan specifiek voor 70+. Mevrouw Mom is voor. Van het begin af aan heb ik het naar mijn zin gehad hier. Thuis gevoeld. Ja, ik heb helemaal geen moeite gehad. Nee. Dat is wel, ja, ik noem het een zegen. De winnaars van de Four Freedoms Awards van dit jaar zijn bekend. De Verenigde Naties krijgen de overkoepelende award. Secretaris-generaal Antonio Guterres van de VN komt naar Middelburg om de prijs in ontvangst te nemen. Een van de andere prijswinnaars is de schrijver en presentator Sander de Kramer. Hij krijgt de award voor vrijwaring van gebrek, voor het opzetten van hulpprojecten voor mensen in nood. De Four Freedoms Awards worden in de Nieuwe Kerk uitgereikt op 14 april. Als vervoersbedrijf TCR failliet gaat, kunnen meer dan 1000 Zeeuwse kinderen niet worden weggebracht naar speciaal onderwijs of psychiatrische behandelingen. Gemeenten die verantwoordelijk zijn voor dat leerlingenvervoer maken zich grote zorgen en vragen de bewindvoerders die nu over de financiën bij TCR gaan dringend om het faillissement uit te stellen. Dan is er voor de gemeente extra tijd om alternatief vervoer te regelen. Jeroen Houthuis uit Goes is reservist. Je combineert dan je gewone baan met inzet voor Defensie. Het is vrijwillig, maar niet vrijblijvend. En je wordt ervoor betaald. De Koninklijke Landmacht is altijd op zoek naar nieuwe reservisten, ook in Zeeland. Dit is Jeroen Houthuis, 38 jaar, in het dagelijks leven te vinden tussen het groen van Middelburg. Ik ben hovenier bij de gemeente Middelburg. Het houdt in dat we eigenlijk voor alle stadsgroen van heel de gemeente zorgen. Hoeveel uur per week doe je dat? Ik doe dat 20,5 uur per week. In het verleden heb ik dat fulltime gedaan. En op een gegeven moment heb ik ervoor besloten om parttime te gaan werken, zodat ik iets meer met de reservisten kon gaan doen. Maar dit is gewoon mijn primaire beroep. Heb je het wel eens met jouw collega's over het feit dat jij reservist bent? Ja hoor, zeker wel. Ze zijn vooral nieuwsgierig wat ik aan het doen ben, wat de taakstelling is. Soms lachen ze, een beetje Dad's Army idee, maar dat is al lang verleden tijd. Maar je hebt er nog niet eentje zover gekregen dat hij ook reservist is geworden? Nee. De meeste jongens zijn wel druk met hun eigen bezigheden. Waarom ben je ooit reservist geworden? Ik wilde wat terug doen voor Nederland, het land waar ik veilig in opgegroeid ben. Zoals u weet is daar 75 jaar geleden hard voor geknokt. En daar wil ik ook mijn steentje aan bijdragen om Nederland veilig te houden. Reservisten oefenen regelmatig in het bewaken en beveiligen. Vandaag geeft Jeroen instructie. Tijdens de lesdag wordt een verdachte auto staande gehouden. Explosief aangetroffen in dat voertuig. Wil een nommetje maken. Ik wilde eigenlijk altijd graag bij het leger, maar uiteindelijk heb ik daar niks mee gedaan. Tot het zo erg begon te kriebelen dat ik een voorlichtingsavond bijgewoond heb voor de Nationale Reserve. En ik was er meteen verkocht. Naast de baan als hovenier kost het reservist zijn best wat tijd. We hebben ongeveer 2 zaterdagen een opkomst in een maand. En daarnaast hebben we dan nog 2 lesavonden ook per maand. Dat is gewoon 's avonds na je werk kom je naar je opkomstlocatie toe en daar wordt les gegeven in verschillende militaire onderwerpen. Maar als reservist krijg je ook gewoon betaald. Voor Jeroen is de balans daarom goed zo. Zoals het nu gaat is prima. Ik heb het beste van 2 werelden. Kortom, wij zoeken nieuwe collega's, dus als het je wat lijkt, zeker aanmelden. Lekker avontuurlijk, je maakt dingen mee die je anders niet zo snel mee zou maken. Ik kan het van harte aanbevelen in ieder geval. Producenten en regisseurs weten Zeeland steeds vaker te vinden als decor voor films, series, documentaires en commercials. En dat komt mede door de inzet van de Zeeland Film Commission, een initiatief van de provincie. De commissie bestaat nu 2 jaar en heeft al een paar grote producties naar Zeeland gehaald. Niet iedereen denkt bij deze beelden meteen aan Zeeland, maar niets is minder waar.
Zeeland Film Commission heeft in de afgelopen 2 jaar onze provincie op de kaart gezet. Denk bijvoorbeeld aan de serie Grenslanders of de film Weg van jou. En momenteel zijn er in Zeeland opnames van een van de duurste Nederlandse speelfilms ooit, De Slag om de Schelde. En met 1 telefoontje wordt alles in gang gezet. Wij worden bijvoorbeeld gebeld door een productiemaatschappij en dan gaan wij zoeken voor hun naar bijvoorbeeld een locatie of mensen die over bepaalde wegen gaan om af te zetten. Dus Rijkswaterstaat, gemeentes, dat soort dingen. En dan zorgen wij dat de contacten bij de juiste personen komen. Dus oké, we willen graag in bijvoorbeeld het land van Saftinga gaan filmen. Met wie hebben we te maken? Mag dat? Zitten we niet in het broedseizoen van de beesten? En dan krijgen we weer met natuurorganisaties te maken. Hartstikke leuk natuurlijk. Ook Alain de Levita, producent van de film De Slag om de Schelde, hecht veel waarde aan een filmcommission. Je gaat altijd naar een streek die je niet kent. Je kent de infrastructuur niet, je weet niet wat er allemaal is, wat kan, wat mogelijk is. Kortom, alles wat je voor een film nodig hebt, ga je zoeken als je ergens komt. Maar je weet nooit waar het is, want je komt hier niet vandaan. Dus dat is eigenlijk het belang van een filmcommission. Zeeland Film Commission ziet de laatste jaren een toename van het aantal producties dat naar Zeeland komt. En is daar erg blij mee. Dat resulteert eigenlijk wel in mooie films die hier opgenomen worden, zoals Slag om de Schelde. Maar ook bijvoorbeeld Grenslanders. Erik de Bruin is pas geleden op televisie geweest, een hele serie. Ja, die hebben we allemaal hier opgenomen en daar zijn wij in betrokken geweest. Ook bij de film De Slag om de Schelde zijn ze nauw betrokken geweest bij alle voorbereidingen. We hadden hele specifieke locaties nodig, omdat het in 1944 speelt, omdat de Sloedam een rol speelt, Vlissingen een rol speelt. Allemaal hele moeilijke dingen om te vinden. Dus in een vroeg stadium zijn we al met hun naar locaties gaan kijken. En die samenwerking heeft zich eigenlijk voortgezet tot de dag van vandaag, zoals je ziet. Dat producenten onze provincie steeds vaker weten te vinden als filmlocatie, ligt volgens het bedrijf voor de hand. Hoe wij Zeeland zien is natuurlijk dat er heel veel ruimte is. En dat is voor filmers vaak heel erg interessant. Ik denk dat er heel veel mogelijk is in Zeeland. Mensen zijn over het algemeen ontzettend vriendelijk en welwillend om mee te werken, mee te denken. Het is hier ook goedkoper om te komen filmen. Parkeren kost niet zoveel natuurlijk als in de Randstad of op andere plekken. Er is heel erg veel mogelijk. Zeeland is een topfilmlocatie. Het is wel heel specifiek. Je hebt hier weinig heuvels, weinig bergen, wel veel water. Het is zo plat als een dubbeltje. Het is prachtig en ik kom er graag bij de volgende film weer terug. Minder wind vandaag en droog. De zon hebben we niet veel gezien, bleef eigenlijk de hele dag grijs. Morgen is er weinig verandering, wel meer zon is de verwachting. En de temperaturen stijgen langzaam de komende dagen. Na Zeeland nu Nieuwe Zeeuwen. Van vluchteling tot Nieuwe Zeeuw. Hoe doe je dat? Alle begin is moeilijk. Heb jij van? Van later. Van. Wat bedoelt u? Ja, dat zie je nu. En voor meer nieuws uit Zeeland, ga naar onze website of app of volg Omroep Zeeland op Facebook of Instagram. Graag tot morgen. Een fijne avond.